tweeën op de mijnen heb ik u beloofd dat ik overal zou zien van Malmelen tot de heen en verder uit de wereld het weer doorgeschreven. En dat had ik niet kunnen doen zonder mijn fantastische prinses aan mijn zee. Maar dat had ik ook niet kunnen doen zonder u allemaal. Zoals fantastisch, zoals geweldig. En het regent nu niet, het is prachtig weer, het is een prachtige avond. En ik wil tot voor de allerlaatste keer niet uitroep. Lang leven Maastricht! En lang leven de Maastrichter! Van vandaag is het allerbeste. Over 51 weken is het alweer zoiets. Ik ben het goed nieuws. Natuurlijk voor de hele Vastelaovend samen. Zo, het hoort er niet.